Oké, ben je weer zover? Bijna. Doe ik ook. Jani achter mij. Nou, wij spelen dus elke maandagmorgen van 11:30 tot 11:30. En dan gewoon leuke stukjes en nieuwe stukjes, we oefenen ook wel nieuwe stukjes in. En het is altijd heel gezellig. Het is nu, wat zei ik, 20 jaar denk ik zo dat we dat doen. Het is eigenlijk ontstaan. Doeke die kocht een trekharmonicaatje, maar dan had hij van Henk gehoord. Die zei ik speel trekharmonica. Doeke denkt, nou ik heb ook wel zin aan een trekharmonica. En die kocht die een, maar hij kon dus helemaal niet spelen. Dus het Henkie, dan kom je maar bij mij, dan krijg je van mij ook wel les. Maar Henk Bonnet had onderhand ook al een clubje met ons allemaal eigenlijk, hè? De grootvader van de trekzak. Dat ben jou. Ja, zo noem ik dat even. Heel groot. De Nestor. De Nestor, ja. Dus we kwamen bij Henk Bonnet en we kwamen bij Henkie. Dubbel op. Dubbel op. Ja, en zo is het eigenlijk allemaal ontstaan. Zo ben er ook meer bij komen. Het voor mij, voor jou en mij, vergeet toch niet, dat brengt verdriet. Wat een talentje. Ja. Zo gaat het, hè? Dat hebben we van huis uit, hè? Ja? Ja, zo mijn onkel, dat wie Hendrik van der Heijden. Die scootjesjong, hè? Zongde die altijd. En Schadwande binnen wij gezongen worden. Hé jongen? Ja. Ben je een familie dan? Nou, heel beetje, hè? Nou, dat kerst onder een oorzeltje, hè? Nee, we zingen er ook wat bij. Ja. Dus, Ja. het is wel leuk, een gezellige ploeg. En, Ja. Maar wat doe je hem leven als jongen of spelen? Nou, wij jongen leren, nou, hè? ja, liever wel, ja. Ja. Dat lijkt ons beter. Ja. Hoe kan dat? Nou ja, je slaat wel eens wat mis met spullen soms. Maar ja, Henkie hoort het gelukkig niet. Dus, Ik mis jou laag, iedere dag. Sprookje begon bij mijn oude accordeon. Ja, dit instrument, dit is een trekzak. Is gewoon een fijn instrument. Dit is dus mijn 4e, denk ik. Dus muziek is belangrijk? Het is heel belangrijk voor mij. In 2000 overleed mijn moeder, die heb ik altijd verzorgd. Die is dus hier overleden. En toen ben ik eigenlijk, door de muziek, ben ik daar ook klaar mee dat het goed gaat. Hè? Want de muziek, dat is ontlading van spanning. Als ik ga spelen, ik ben rots in, ga spelen, nou dan is het klaar. En jou deze meestal les? Ja, les. Nou ja, ik heb jou wel spelen. Ik ben bij jou begonnen, ik kon helemaal nog niet spelen. Helemaal niks. Nee. Ja. Maar gewoon van mij, Graham. Dan leert het eigenlijk het beste. Is het moeilijk? Nou, ik vind het net. Nee, ik speel je altijd maar een beetje te kort mee. Dat is van mij het makkelijkste. En is dat een goede leraar? Ja hoor, ja. Soms niet, dan is hij boos, maar dat geeft niet. Mag ook. Is hij Maar boos? ja, hij wordt ook wel eens boos als het niet goed gaat. Maar het is gewoon heel erg gezellig altijd maandagochtend, vind ik, met jullie. Ja hoor, kostbaar. Heel kostbaar, ja. Kom je altijd met plezier. De poesjelij, de springen, de stenen, de lange zo. Zij waren door weer de oude, maar het lieve jaar was door.